We staan hier in Kessel, in het noorden van Limburg, waar bijna 2000 jaar geleden hier iets verderop een Romeinse villa heeft gelegen, een boerenbedrijf. In het onderzoeksproject Een Romeinse Idylle, dat is uitgevoerd in samenwerking met het Rijksmuseum van Oudheden, het Limburgs Museum, het Romeins Museum en de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed, hebben we namelijk niet alleen gekeken naar de villa's in het zuiden van Limburg, maar ook hier in het noorden, waar ze langs de Maas lagen. Hierdoor kunnen we iets meer zeggen over de bewoners in het villalandschap in zowel Noord- als in Zuid-Limburg. We hebben met een iets inclusievere blik gekeken vanuit het onderzoeksproject naar de bewoners. Bijvoorbeeld ook door aandacht te hebben voor zowel mannen als vrouwen, voor de etnische achtergrond van de bewoners en ook voor de andere bewoners van de villalandschappen, zoals bijvoorbeeld de arbeiders en de tot slaafgemaakten. Het meeste van de villa-eigenaars weten we doordat we hun rijke graven hebben onderzocht. En wat zo bijzonder is aan Limburg is dat we daar heel veel graven van rijke vrouwen hebben gevonden. Die voorheen werden geïnterpreteerd als de vrouw van. Maar tegenwoordig denken we dat ook die vrouwen eigenaars van de villa geweest konden zijn. Zo heeft de dame van Simpelveld schrijfwaar in haar askist meegekregen, waardoor zij zelf de villa-administratie kon doen. Een andere vrouw die we kennen is Amaka Gamaleda, die een typisch Romeinse grafsteen heeft gekregen. Haar naam echter wijst erop dat zij van lokale origine was. En door dit soort objecten hebben we ons beeld kunnen bijstellen van wie die bewoners in het Romeinse villalandschap in Limburg nou eigenlijk waren. Dat waren waarschijnlijk geen Romeinen die vanuit Rome hierheen zijn gekomen, maar mensen van lokale origine die zich Romeins gingen gedragen. De lokale cultuur versmolt zo met de Romeinse. En zo zien we bijvoorbeeld dat de Gallische tuniek, een typisch lokaal kledingstuk, op een gegeven moment werd versierd met Romeinse decoratie, verticale strepen, zoals we ook zien op een fresco uit de villa van Maasbracht. Ook ontstonden er hybride goden die een lokale en een Romeinse component hadden en dan één nieuwe godheid werden, zoals de godheid Mars Halamardus. De villa-eigenaars waren ook politiek actief. Zo weten we uit een inscriptieplaatje dat de eigenaar van de villa in Ravensbosch gemeenteraadslid was in Xanthe. Wanneer de eigenaar dan in de stad was, werd de villa gerund door een filicus. En er waren nog veel meer mensen op zo'n villa-landgoed. Bijvoorbeeld ook ambachtslieden zoals een smid, maar ook landarbeiders die het harde werk op het land deden. Ook weten we dat er tot slaafgemaakten op zo'n villa-landgoed moeten zijn geweest, zoals de vondst van een boei uit de villa van Voerendaal illustreert. Maar het lastige is dat tot slaafgemaakten weinig eigen bezittingen hadden en dat ze daarom in het archeologische bestand niet zo goed zijn te herkennen. Ook dat hebben we gemerkt in het onderzoeksproject Een Romeinse Idylle. En dit is dan ook een stuk wat nog aandacht behoeft in de toekomst.